Heia Norge. Twee Nooren in de baan. De veteraan Freude Running. Wereldkampioen sprint in 81 in Grenoble. Hier is die aardige, rustige vent die in Oslo woont. 30 jaar oud is. En hij rijdt tegen de toegevoegde man Björn Hagen, die net in de Noorse ploeg is gekozen. Ook al een wat oudere schaatser, 27 jaar. Ja, dan schiet hij ze nu eindelijk eens terug. Er zaten nogal wat pikstartjes in, zeker in het eerste gedeelte van het programma hier. En de buitenbaan dus. De computertechnicus Björn Hagen krijgt de valse start toegewezen. Running is er nog eentje uit het trainingskamp van de tijd Heiden. Met de dokterszusjes. Daar trainde hij samen mee. Dat is dus 8 jaar geleden. Valse start voor Björn Hagen. Tweede poging. Daar komt Running goed weg. En eens kijken wat de twee Nooren hier klaarmaken. De opening gaat in 10-0-3 voor Running. 10-19 voor Hagen. Redelijk goed komt daar Running door. Hagen komt daar niet meer bij. Zwaait ook met die armen wijd uit door die bocht. Froede Running. Wat rijdt hij voor tijd? We zitten op 34, 35, 36, 37, 31. 37, 31 en 37, 69. Negende tijd voor Froede Running. En weer kunnen we er 2 doorstrepen.